super leuk dat je kijkt naar deze nieuwe weekvlog. Ik ben vandaag de hele dag naar Utrecht geweest. En nu denk je, Pamela, heb je daar nou helemaal niks van gefilmd? Jawel, ik heb namelijk wat dingetjes gefilmd in de pashokjes. Want ik heb namelijk vandaag geshopt. Ik heb dus in deze vlog eventjes een mini pashokje shoplog voor jullie. Ik ga jullie nu een paar kleine beelden laten zien van de pashokjes. Dit pak is het eerste wat ik aanpaste in de winkel. Ik durfde hier niet hard op te praten, want er zaten meisjes naast me en die konden zo meeluisteren. Ik vond het nog een beetje awkward. Dat doe ik later wel in deze video. Maar dit pak vond ik niet heel erg leuk. Ik vond dat mijn buikje net iets te veel naar voren kwam in dit pak. En ja, ik weet niet. Ik voelde me er gewoon niet heel chill bij. Hij zat wel heel lekker, maar ik vond hem gewoon niet zo mooi staan bij mij. Dus ik heb hem niet meegenomen. Ik heb nu dit aan. En ik vind die broek zo super leuk. Alleen, ik zit dus te kijken, denk om een maatje kleiner te proberen. Want hij zit wel best wel los aan de bovenkant. En het loopt altijd nog iets uit. Maar ik vind deze broek zo leuk. I love it. Geeft me echt een beetje de, ja, toch wel ook festival vibes en zo. En dit topje vind ik ook heel leuk. Ja, wel leuk. Maar ik weet niet of ik het ga kopen. Bijna vergeten om deze te laten zien. Hij is alleen al open, dus nu zie je het niet meer zo goed, maar dat hem al open geritst. Deze vind ik heel erg leuk, maar ik twijfel er gewoon iets te erg over. Nou, hij is €30 en ik vind dat gewoon best wel duur, dus ik heb zoiets van ja, dan vind ik die leuker. Die moet ik alleen in een andere maat. Maar ik vind hem leuk, maar ik twijfel gewoon nog en ik kan hem altijd later vandaag nog ophalen. Dus ik, voor nu doe ik het even niet. Ik heb dus vanavond weer allemaal nieuwe pagina's gemaakt in mijn bullet journal. En aangezien ik deze maand geen bullet journal video ga uploaden vanwege audities en zo, daar heb ik gewoon echt geen tijd voor. Ga ik jullie gewoon nu in deze vlog even laten zien wat ik heb gemaakt. Hier begint mijn Londen pagina. En ik heb eigenlijk gewoon bij Londen, zeg maar, elke dag van de week opgeschreven wat ik heb gedaan en zo. Er zit wel een leuk verhaal achter, want we waren dus naar Matilda geweest. En op een gegeven moment bij Revolting Children, dat is een nummer in de musical, komt er allemaal confetti naar beneden. En die confetti heb ik allemaal opgeraapt. En die heb ik in dit boekje geplakt. Dus dat is zeg maar wat je op de achtergrond van dit plaatje ziet. Dus dat. En dan heb ik hier nog woensdag. En dan hier heb ik alle musical kaartjes ingeplakt. Ook echt heel erg leuk. En dan is dit de pagina die ik net heb gemaakt. Ja, dat is eigenlijk de pagina voor deze week. En daar moet ik nog zeg maar meer dagboekjes maken. Maar daarvoor heb ik de pagina's leeg gehouden. En dan heb ik hier het begin van juni gemaakt. Mijn bullet journal begint al aardig vol te raken. Daar ben ik blij mee. Ik vind het echt heel erg leuk om te zien. Goedemorgen, middag. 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 Ik ben gezellig met Sabrina. Hoi. En het is weer lekker warm vandaag. Het is gisteren. Het is bloedje heet weer. Nou ja, we klagen niet. Hè? Beter dan kou. Maar we gaan zo meteen even lekker chillen. In het parkje. Misschien lekker foto's maken. Gewoon lekker relaxen vandaag. Mensen, ik kan deze hitte gewoon echt niet meer aan. Als het goed is gaat het vannacht omweren en daar ben ik super blij mee, want dan koelt het een beetje af hopelijk. Want ik heb echt, ik kon het vandaag gewoon niet meer aan, oprecht niet. Het was zo ontiegelijk warm. Ik ga zo over mijn weekvlog editing, moet straks mijn tas inpakken voor naar Tilburg. En een outfit uitzoeken, dat wordt nog wat. En ja, ik ga even wat nuttigs doen met mijn leven. Goedemorgen, het is vandaag woensdag en ik ga zo meteen even samen met mama een video opnemen. En vanmiddag ga ik naar Tilburg. Ik hoop dat ik die boos hieruit zou krijgen, maar het mag niet zo zijn. Dit ook echt gewoon lekker op de achtergrond van een fotograaf. Echt paparazzi hier ook. Nee, hallo allemaal. Maar geweldig. Het is niet zo. Het gaat helemaal goed. Oh, ik zie er niet uit. Zo lekker licht ook weer. Ja, dat wel. Ligt daar. Kijk, Martijn is zeg maar het verspilders. Het is de making of, hè jongens. Wat een toppert, wat een toppert, wat een toppert. Jongens, het is al 11:50 en ik moet eigenlijk gewoon hartstikke slapen, maar Bas is bijna jarig. Jazeker. Dus daar wachten we nog even op en dan gaan we lekker naar bedje, of tenminste ik. Jullie gaan maar lekker vis houden. Jazeker. Jongens. Yay! Hij is jarig hoor. Nou, er staat hier iets in, dat is uiteindelijk verrassend. Lieve Bas, eindelijk ben je 19. Bij een verjaardag wordt natuurlijk een leuk verjaardagscadeau. Ik denk dat ik iets leuks gevonden. Woe. Lieve Bas, want
wat wij 10 juni gaan doen is iets met wat wij beide enorm leuk gaan vinden. Een cadeautje voor mijn favoriete Tilburgse, voor mijn allerliefste vriendje. Oh, dit. Tas! Nee! Ja! Ja. Naar Tas en Papieren! Yay! Ja! Yay! Maar hoe dan? Hij is gewoon kaartjes voor Tans, hè? Had ik echt niet verwacht. Is toch sick? Hij zegt tegen me, oh ja, sorry. Ik heb voor Bas verjaardag kaartjes geregeld voor Tans en Papieren. Ik zo... De twee musketiers kon laten niet laten. Om ook wat anders te gaan doen. Oh nee, ik ben echt bang. Laat je eens lekker verwennen. Geweldig. Oké, en daar gaan we. Oh, nee, daar is hij hoor. Oh, hij komt net zelf. Condens, help. Zo hartstikke. Oh ja, nee, dit is heel mooi. Ik heb heel veel ergere foto's hoor, dus ben je blij dat ik deze heb. Ja, ik was al bang. Ik denk, Nee, bij mij de onderkinde traditie. Bij jou Nou, die van jou, dat was het toppunt, sorry. Ja, het was fantastisch. Ik kan sorry niet overtreffen. Het is zo bizar, ik ben gewoon aangenomen. Ik heb er echt geen woorden voor. Ik mag gewoon eindelijk mijn droomstudie gaan volgen. Gewoon eindelijk doen waar ik zo lang naartoe heb geleefd en waar ik zo hard voor heb gewerkt. En het is gewoon bizar dit. Het is gewoon echt bizar. Ik kan het gewoon echt niet... niet normaal. Even een grote schoonmaak in mijn kamer gedaan, want dat was echt even nodig. Ik heb even alles opgeruimd in mijn kamer en heerlijk. Vind ik altijd zo fijn. Waarschijnlijk hou ik het nog geen week vol dat het netjes is, maar hè, ik heb het in ieder geval opgeruimd. En ik wilde dit nog even laten zien. Ik heb namelijk op deze muur deze poster gehangen. Die heb ik van Decenio gekregen en ik had hem al laten zien in de vorige week vlog volgens mij. Maar ik heb hem nu dus hier opgehangen. Alle andere Decenio posters die zijn hier en daar. En dan heb ik er hier nog eentje. Dus dat is helemaal leuk. Oké, en dan gaan we nu even bijkletsen over mijn aanname bij Fontys. Want ik heb helemaal niet meer gevlogd nadat ik de uitslag heb gekregen. Ik ben echt intens gelukkig, om heel eerlijk te zijn. Ik heb het wel al een paar keer losgelaten in mijn vlogs en zo. Maar... de afgelopen 2 maanden had ik het echt best wel zwaar. Ik vind dat moeilijk om zeg maar te uiten. Omdat ik de hele tijd echt zo het gevoel had van ja, maar niemand begrijpt mij. Want ja, weet je, niemand kan voelen hoe ik mij nu voel. Gewoon dat ik het zo graag wilde. En ik kreeg er gewoon heel veel stress van. En ja, ik weet niet. Ik heb me de afgelopen 2 maanden echt... verschrikkelijk gevoeld eigenlijk. Ik had elke dag best wel stress erover en ik was ermee bezig in mijn hoofd. Nu ik aangenomen ben, heb ik echt het gevoel dat het allemaal van me af is gevallen, eindelijk. Ja, ik weet niet, ik ben gewoon zo intens gelukkig en het is zo fijn dat het nu eindelijk is gebeurd. En dat ik gewoon na de zomer gewoon ga studeren. Want daar ben ik ook echt wel weer klaar voor. Om echt weer wat te doen met mijn leven. En ja, ik weet niet. Ik vind het allemaal gewoon zo leuk. Want ik ga natuurlijk dan ook uit huis. En dat vind ik ook minder leuk. Omdat ik natuurlijk wel moeilijk vind om hier weg te gaan. En om niet meer elke dag mijn moeder te zien. Ik heb daar super veel lieve vrienden die er altijd voor me zullen zijn. En dat is gewoon zo'n fijn idee. En daarom is het ook gelijk zoveel minder eng om dan daar te gaan wonen. Ik ga waarschijnlijk ook met mijn twee... beste vriendinnetjes, Machtel en Soraya wonen. En dat is ook heel erg fijn. Dus ja, ik weet niet. Ik ben gewoon heel erg... ja, ik ben gewoon heel erg gelukkig op dit moment. Dus dat wilde ik jullie wel even laten weten. Want ik had natuurlijk helemaal niet meer gevlogd nadat ik was aangenomen. Dus ja. Hey, het is vandaag maandag. En ik ga eventjes doorvloggen. Want ik ga woensdag op vakantie naar Griekenland. Dus dat betekent dat er volgende week woensdag waarschijnlijk geen vlog online komt. Maar dat die waarschijnlijk op de zondag komt. Dus dan zien jullie gewoon mijn Griekenland vlog. Maar dat wilde ik gewoon in 1 vlog houden. En niet maandag en dinsdag er nu nog bijvoegen. Want dat, ja, weet niet, vind ik gewoon stom. Ik wil jullie even wat laten zien. Want ik heb namelijk laatst een pakketje binnengekregen. Ik heb namelijk iets heel erg leuks mogen ontvangen. En ik wil dat graag even met jullie delen. Want er zit ook een leuke actie aan verbonden. Ik heb namelijk van het merk Colab. Heb ik
4 droogshampoos gekregen. Hier zijn ze. En ik ben hier echt mega blij mee, want ja, ik ben eigenlijk al best wel lang een droogshampoo gebruiker. Ik vind dat gewoon heel erg chill, want mijn haar wordt altijd best wel snel vet. Ik ben dan wel weer een persoon die mijn haar niet te vaak wil wassen. Dus het liefst was ik mijn haar om de 3 dagen. Maar ja, dat is soms best wel lastig, want mijn haar, ja, nu zie je het ook. Dit is dan de 3e dag dat ik het niet heb gewassen. En dan zie je gewoon dat het gewoon niet meer... Ja, je ziet gewoon dat het vettig begint te worden en viezig. En ja, ik vind dat heel vervelend. Maar daarom gebruik ik dus altijd droog shampoo, om dat gewoon een beetje op te frissen. Dus ik ben heel erg blij dat ik dit heb ontvangen. Super benieuwd hoe het zal zijn. Maar goed, ik heb er dus 4 ontvangen. Ik heb als eerste de Colab Dry Shampoo Fresh Fragrance. Dan heb ik ook nog de Paradise gekregen, dat is deze. Dan heb ik de Active gekregen en de Tropical. Ik ben benieuwd hoe ze zullen ruiken. Oeh, ja, misschien als ik de spray ruik het nog beter, maar goed. Droog shampoo is echt iets wat ik altijd gebruik. En het chillen wel aan deze is dat het geen witte waas achter zou laten. Dus dat is wel heel chill, want droog shampoos geven vaak, ja, best wel van die witte waas achter op je hoofd. En het is altijd zo stom, ik heb het al heel vaak meegemaakt. En dat mensen dan zeiden, Ben, hoezo is je haar zo wit aan de bovenkant? En dat is gewoon niet echt handig. Ik ga denk ik eventjes eentje proberen. Want het is op dit moment wel nodig. Dit is de Tropical. Daar ben ik heel erg benieuwd naar. Ja, hoe ik dat altijd doe. Meestal zorg ik er gewoon voor dat het ook een beetje hieronder spuit. En dan kan ik genoeg afstand houden en zo. En ja, ik spuit altijd gewoon lekker veel erin. Oh ja, ik doe het trouwens niet in één ding. Ik doe het een beetje korte dingen. Want ja, ik weet niet, dan heb ik het idee dat je niet nooit te veel, zeg maar, erin doet. Wow. Hij laat inderdaad echt gewoon geen witte waas achter. Meestal heb ik dan toch altijd dat ik dat een beetje heb. Maar nu echt gewoon niks. Hij ruikt trouwens echt super lekker. Dat is echt niet normaal. Hij ruikt echt heel erg lekker. Het is trouwens niet alleen een droog shampoo, maar ook een styling product. Dus het schijnt er ook echt... Ja, je krijgt er ook echt wel meer volume van en zo. En ja, dat is wel echt heel chill, man. Je ziet gewoon dat je haar gelijk een stuk frisser is. Het is ook echt zo dat deze droogshampoos in Engeland, geloof ik, echt gewoon de beste zijn. En dan komt nu het leuke, want in week 24 en week 25, ik zal even in beeld zetten welke datums dat zijn, hebben ze een actie bij de Kruidvat waarin je 1 plus 1 gratis op de droogshampoos kan krijgen. Dus dat betekent dat je maar 5 euro betaalt voor 2 droogshampoos. Dus dat is wel heel erg chill. En ja, ik weet niet, als je het nog nooit hebt geprobeerd, gebruik het echt, want het is echt amazing. Ik gebruik het echt al super lang. Niet van dit merk, maar ik weet zeker dat ik deze nu echt alleen nog maar ga gebruiken. Vooral ook omdat ze zo super lekker ruiken. Ja, het is gewoon echt heel chill. Dus ben je nou nog op zoek naar een fijne droog shampoo, dan kan je dus in week 24 en week 25 naar de Kruidvat rennen om er 2 te halen. Ja, ik ben er heel blij mee en ik heb weer even lekker een voorraadje, dus dat is heel chill. En ja... Ik ben echt fan van deze geur. Ik heb zojuist een pakketje ontvangen door de brievenbus. En dit heb ik gewoon zelf gekocht. Dus dit keer niks wat ik gekregen heb. Maar ik heb laatst weer een bestelling gedaan bij AliExpress. En ik heb daar echt iets heel erg leuks besteld. Ik ga het even laten zien. Dat is namelijk een tapestry. Ik weet niet of jullie weten wat dat is. Maar je ziet dat wel heel vaak bij Amerikaanse mensen. Die hebben dan zo'n doek boven hun bed hangen of ergens aan hun muur. En dat vond ik heel erg tof. Want ja, ik heb daar zeg maar mijn muur. En die is best wel leeg. Nou, nu met die polaroidjes is het wel wat minder. Maar het was heel lang gewoon een witte lege muur. Dus het leek me leuk om dat ook te kopen. Hoe ga ik dit laten zien? Ik moet even mijn schoenen uitdoen. Wacht even. Ik heb deze besteld. Het is een tapestry met allemaal cactusjes. Soorten planten en cactus dingen. En ik vond deze echt super leuk. Dus deze ga ik nu aan mijn muur proberen te hangen. Oké, ik ga toch even hulp vragen van mijn moeder. Want anders kan ik het echt niet... Nee. Mam, ja? Wil je me toch even helpen? Het is toch wel een beetje moeilijk in mijn eentje. Ja, hè? Dacht ik al.
Nou, hij hangt hoor. Ik zal het eventjes laten zien. Hij moet eigenlijk nog even gestreken worden. Want er zit een hele lelijke vouw in. Maar hij hangt. And I really like it. Goedemorgen, je girl gaat naar de kapper. Oh, het is trouwens al middag. Ik ga naar de kapper, want ik ga echt best wel een groot stuk van mijn haar eraf halen. Ik wil het namelijk weer gewoon, zeg maar, tot net over mijn schouder. Dus dat is best wel kort. Ik ben heel benieuwd. Ik heb dat al een tijdje niet meer gehad. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dat gaat zijn. Ik wilde gewoon even een stuk vanaf, want ik ben de laatste tijd een beetje obsessed met wat korter haar. Ik vind dat gewoon heel erg leuk. Toen dacht ik, zo even net voor de vakantie gaan we het er gewoon lekker afhalen. Dus... Nou, gaat zeker wel zo'n stukje vanaf, denk ik. Dat is best wel veel. Maar goed, jullie zien me zo meteen als ik terug ben. Ja hoor, de meid is terug van de kapper. En oh, dit is zo chill, jongens. Echt, ik ben weer helemaal blij hiermee. Echt niet normaal. Het is echt wel een heel stuk korter, zoals je ziet. Ik heb gewoon echt, ja, weet je. Ik had gewoon zoiets van, joe. Knip het er lekker af, want ik ben er klaar mee. Dus, ja, ik ben er heel blij mee. Ik vind het ook nog wel redelijk licht. Er zit nog best wel veel blond in. Dus daar ben ik heel blij mee. En ja, dit is mijn nieuwe haar. Het enige vind ik altijd een beetje, als je zeg maar zo net terug bent van de kapper, moet je even kijken. Het is zo recht aan de onderkant en er zit gewoon geen volume in. Het is echt een beetje truttig zo, vind ik. Maar goed, dat is gewoon omdat het net is gewassen en net is geknipt. Dus ja, na de vakantie is dat weer helemaal wild. Want dan heb ik in de zee gezwommen en zo. Maar dat is het enige. Maar ik ben er echt super blij mee. Ik vind het echt lekker dat het weer lekker kort is. Want ja, ik vind het gewoon leuk staan. Ik heb het wel eens eerder gehad. De mensen die me al langer volgen weten dat. Maar goed, ik ben er gewoon heel erg blij mee. Ik ben nu mijn vlog aan het editen en ik zie dat ik al op 21 minuten zit. En dat vind ik een beetje lang voor een vlog. Dus ik ga hem bij deze afsluiten. Het enige wat ik vandaag nog moet doen is mijn koffer inpakken voor morgen. Dan ga ik lekker naar Griekenland. Dus dat ga ik zo doen. Eerst wilde ik het filmen, maar dat wordt veel te lang. En dan, ik wil het gewoon even lekker op mijn eigen tempo doen. Dus ja, heel erg bedankt voor het kijken naar deze weekvlog. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En dan zie ik jullie hopelijk weer bij de volgende video. Doei doei!